volgend jaar 20 jaar in het vak. Het is vaak de Music Club in Kampen, maar dat is dus nog niet zeker. Nou, dat was wel weer de bedoeling. Maar die hebben mij toevallig zelf geboekt in februari. En ja, mijn concert valt daar heel snel achter. En ik weet niet of dat elkaar in het vaarwater gaat zitten. Daar wil ik ook met hun overleggen. En mocht dat niet zo zijn, dan zoeken we een hele mooie andere locatie. Ik vind toch 20-jarig jubileum, het is voor mij toch weer een mijlpaal. En ik geniet elke dag van mijn werk. En ik ben heel blij dat me dit gegund wordt. En ik hoop dat we nog minimaal 20 jaar mogen volhouden. Maar ja, weet je, ik vind het heel bijzonder. En ik heb het gewoon aan heel veel mensen te danken waar ik gewoon heel blij mee ben. En ja, wat moet je zeggen? Weet je, je bent zo bevoorrecht mens als je dit mag doen. Dus ja, genieten met een hoofdletter G. Maar is misschien de Music Club Kampen ook te klein? Heineken Musical misschien? Ja, weet je, er zijn heel veel mensen die dat zeggen. Maar wat dat betreft ben ik wel heel voorzichtig. Ik vind het toch altijd heel lastig hoor. Ik ben ook wel meer van het intieme. Ik vind Music Club is een prachtige locatie, heel intiem. En er kunnen toch 1500 mensen in. En ja, vol is vol zeg ik altijd maar. En aan de ene kant natuurlijk zou ik wel wat groters willen doen. Maar ik weet niet, ik ben toch misschien te angstig daarvoor om dat te gaan doen. Ik weet het niet. Zeg nooit nooit. Je komt uit Kampen, hè? Dus... Ja, al het goede komt. Nee hoor. Nee, ja, weet je, ik vind het mooi en ik ga daar weer naartoe leven. En ik zie het wel. Maar ik denk toch dat we voor een mooie intieme locatie kiezen waar er rond de 1500 in kunnen. En we gaan het wel zien.